Genomineerd als Helma Notaris Ondernemer van het Jaar. Minke Schouten. Mijn naam is Minke Schouten van Camping het Dreamland. Ik ben eigenaar van het Dreamland samen met Robert de Wit. Wij zijn een natuurkampeerterrein vlak onder het Lauwersmeer, Kolmerpomp. En we hebben ook een aantal accommodaties. Een 10-persoons familiehuis, vakantiehuis, 2 duurzame trekkershutten. En dus een camping met 25 plekken. Midden in de Friese natuur, wijdse wolkenluchten rondom. Ja, met het Dreamland hebben wij gewoon onze droom echt waargemaakt. En ja, wij geloven gewoon heel erg dat meer mensen hun dromen waar zouden moeten maken. Dat de wereld daar een beetje mooier van wordt. En wij horen altijd van gasten die bij ons komen, mensen die bij ons zijn, van dit gevoel van, wat heb ik hier een ruimte, wat een wijsheid, wat een rust. Ja, eigenlijk heel positief. Ik heb echt het gevoel dat we heel welkom zijn ontvangen en dat mensen echt hun best hebben gedaan om ons te helpen. Natuurlijk hebben we ook onze geschiedenis van procedures en et cetera. Maar nooit op een verkeerde manier. En we hebben ook echt wel het gevoel dat mensen zien van ja, met ons bedrijf trekken we toch zomerdag 100 tot 150 gasten per dag naar het plekje. Concurrentie ben ik eigenlijk überhaupt serieus nooit mee bezig. Dit zijn ook 2 totaal andere ondernemers natuurlijk. En wat gasten eigenlijk over ons altijd zeggen is dat alles klopt. Mensen zeggen ja, maar hier, het is zo verzorgd. We zien gewoon dat jullie alles met liefde doen. En alles is tot in de puntjes en daardoor voelen wij ons heel erg welkom. Qua bouwerij zijn we wel eventjes klaar. Maar onze ambitie is eigenlijk wel om door de week in andere periodes ook meer met bedrijven te gaan doen. En dan ook echt meer inspiratiesessies, creatieve sessies, brainstorms, meerdaagse trainingen hier naartoe te halen.